Heel soms ontstaat er een bijzondere wervelwind boven zee. Een windhoos. Als de slurf het water raakt en water opzuigt, krijg je zelfs een waterhoos. Nog zeldzamer. Dit kan vooral gebeuren in een kustklimaat, zoals dat van het Waddengebied. In het voorjaar en de zomer is het op het Wad vaak minder warm dan in de rest van Nederland. Het koude water van de zee houdt het koel. De zon schijnt dan wel weer vaker, omdat wolken snel overwaaien. In het najaar is het juist warmer, omdat het opgewarmde zeewater minder snel afkoelt dan het land. Maar dan regent het ook meer op het Wad. Het klimaat is de afgelopen tientallen jaren aan het veranderen. Het wordt langzaam steeds warmer. Het zeewater in de Waddenzee wordt al warmer. En daardoor verandert het leefgebied voor planten en dieren. Er komen meer nieuwe vissoorten bij. En sommige vogels trekken niet meer weg in de winter. Andere dieren zijn soms te laat bij hun voedselbronnen. Die al eerder zijn gaan groeien en alweer zijn verdwenen als de dieren er aankomen. De natuur lijkt een beetje in de war te raken door klimaatverandering.